Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson Ball. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Je Dyson Ball maakt vreemde geluiden tijdens het gebruik. Dit kan komen door verstoppingen of slijtage in de interne onderdelen. Als je dit probleem niet op tijd aanpakt, kan het leiden tot verdere schade en uiteindelijk tot een defect apparaat. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een tang en een nieuwe vervangingsonderdeel nodig. Begin met het uitschakelen van de Dyson en haal de stekker uit het stopcontact. Zorg ervoor dat je een veilige werkruimte hebt. Verwijder de onderkant van de stofzuiger door de schroeven los te draaien. Wees voorzichtig en let op waar je de schroeven plaatst. Nadat je de onderkant hebt verwijderd, kun je het interne mechanisme zien. Het probleem bevindt zich vaak in de motor of de ventilator. Zoek naar tekenen van slijtage of verstoppingen. Als je een defect onderdeel hebt gevonden, gebruik dan de tang om het voorzichtig te verwijderen. Zorg ervoor dat je geen andere componenten beschadigt tijdens deze stap. Als je het oude onderdeel hebt verwijderd, neem dan het nieuwe onderdeel en plaats het op dezelfde plek. Draai de schroeven stevig aan, maar zorg ervoor dat je niet te hard drukt om schade te voorkomen. Sluit alle kabels weer aan en zorg ervoor dat alles goed vastzit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Plaats de onderkant weer terug en draai de schroeven vast. Controleer of alles goed is aangesloten en schakel het apparaat in om te zien of het probleem is opgelost. Om te voorkomen dat dit probleem zich in de toekomst herhaalt, is het raadzaam om je Dyson regelmatig schoon te maken en te controleren op verstoppingen. Zorg ervoor dat je de filters op tijd vervangt en controleer de ventilator op vuil. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.